Hallo kijkers, welkom bij deze nieuwe video. vandaag gaan we Brawl Stars spelen. We zijn al erin gevlogen. Like de video sneller dan dat ik tot 3 tel voor 10. 3, 2, 1. Ik hoop dat je hebt kunnen liken en ik weet niet waarom ik zo'n geluid maak, maar oké. Ja, we zijn erin gevlogen met onze prachtige kale Colt skin. ik vind het wel een coole skin, goede skin ook. Maar ik vind het een beetje sukt dat hij kaal is. Dat is gewoon raar. Dat is echt raar. Dat hij zo kaal is. Colt hoort niet kaal te zijn, Brawl Stars. Colt hoort roze haar te hebben of blauw haar of zo. Oké. Okay. Ja, Brawl Stars, heb je mijn bericht begrepen? Oké. Okay, Colt hoort haar te hebben. Of een hoofddeksel. Ja, lap. Ja, we zijn dus aan het verliezen. Zij hebben al de helft van de kills en wij 0. Maar ja, zij zijn nog misselijk overpowered. Bus en Piper, hé. Zeg. En wij zitten met een Bo die er niks van kan. En een super slechte... Ja, hoe noem je dat? Een Rico. Ja, ik was die naam vergeten. Hoe kan een mens zo overpowered zijn? Vertel mij dat. Hoe kan een mens zo overpowered zijn? Oh my god, ik ben er in een boot en er is een Bizon. Zo fluffy, ik wil hem eien. Hi Bizon, I'm fluffy ruffy. Oké, okay, dat was overbodig. We gaan een keer perfides op Black Nail version oblige. Dan heb ik Radel Magie, yes, precies. We gaan nog een keer Godzilla ding spelen. Ik weet niet waarom ik dat Godzilla ding noem. Het is Godzilla Havels Utah en niet Godzilla ding. En we vliegen erin. Patsaat! Oké, dat was overbodig. Ik ben gewoon overbodig, hockey. Deze keer ga ik de Godzilla niet pakken. Of wel? Ik ben denk ik nog beter als Godzilla dan als Colt. Maar oké. Okay. Nope. Ja, die Karel is de Godzilla. Oké. Okay. Stel je voor dat hij daar nu oh my god, Colt kan verder schieten. Met zijn mutatie. Ik maak alles kapot. Wij maken alles kapot. Pichu. We maken alles kapot. Kapot. We maken alles kapot. Lekker kapot. Kapot. Kom aan, niet alles moet kapot. Kapot. Maar bij het andere team gaat dat rapper dan bij ons. Wat? Wut. Terwijl dat ze letterlijk maar één iemand minder zijn. Of wel, ze zijn gewoon beter. Ja, oké, ze zijn ook gewoon boter. In plaats van beter zei ik boter. Boter. Zij zijn eigenlijk ook gewoon boter, zei ik. Boter. Zij zijn dus niet boter voor de mensen die het... Wat een flip die flop. Ze zijn niet boter, voor de mensen die dat denken. Ze zijn boter. Ze zijn boter. Het andere team is dus boter, voor de mensen die het nog niet wisten. Waarom zei ik boter? Het andere team is boter. Oké. Pichu. Oké, en nu moeten wij hun dingen kapot maken. Verbied is het Black Nail version. Ja, wat ik zit er mee in mijn hoofd. Dat is in Sloveens, voor de mensen die het nog niet weten. Ja, ik kan Sloveens, oké. Okay. Carpe diem. Ah nee, wacht, dat is... Is dat niet Latijn? Ik weet dat echt niet. Jutta, je bent overbodig, oké? Purvy, de zout, Black Nail version oblige. Dan heb ik kom aan, nee, we hebben bijna alles van het andere team gepakt. Patatten, drol! Nee, oh, drol, no. Oh no. No. Silly to try it. But it exploding. Ja, ik weet niet wat ze zeggen in dat liedje ook. Hè. Als dat überhaupt een liedje is. Een songs, ja. No. Silly to try it. But it exploding. Oké, je bleef maar overbodig doen. Yes, ik heb die Frank nog kunnen killen. Boom! Boom! Ze hebben nog maar 1%. Nee, ze hebben nog maar 1%. Kom aan. Nee. Ze hebben nog maar 1%. Nee.
Kom aan, ze hebben nog maar 1%. Ja! Ik heb voor één keer gewonnen. In dit spel win ik nooit, oké? en ik ben de sterspeler. Want dat had ik nooit gedacht. Ben ik ooit met Colt de sterspeler? Ik ben eigenlijk gewoon echt niet goed met Colt. Dus ja, daardoor komt het. Episch. Ah, ik dacht dat ik weer Legendary ging krijgen, zoals mijn video van gisteren. Voor de mensen die die video nog niet hebben gezien, check hem even. Dank u. Oké, we moeten nog maar een paar XP'tjes. En dan... krijgen we een nieuw cadeautje. Oké, we gaan nog een keer proberen spelen. Ik smijt er iets om. Oké, we zijn erin gevlogen. En het andere team zit met een Rico, een Brok en een Grey. En wij zitten met een Pam, een... ja, Colt, dat ben ik. En een neusbrok. Brok, niet neusbrok, Jutta. Jutta, je begint hier weer al overbodig te doen, hè. Ja, Jutta, je bent gewoon overbodig. Ik weet het. Ik weet het. Ik weet het.be. Dat is dat ene oefenplatform waarop dat we vroeger onze toetsen moeten oefenen. Op school. Dat was echt de droogste platform ooit. En ik wist nooit hoe je daarmee moest werken. Dat was echt ambetant. Oh nee, er zit hier een Rico. Oké, die is dood. Die is er niet meer. Dat klinkt zielig, maar oké. Nee, maar irritant een neusbrok. Iemand kill die neusbrok. Ja, wat ik mag toch neusbrok zeggen in plaats van brok. Oké, Pervide is op laag, heel veel. En nu komt die ambetante Rico hier weer al. Drollen? Maar... echt waar. Kan ik echt nooit een keer gewoon een paar keer winnen in bossfight? Bossfight, wat is dat nu? Het is Godzilla Chaos. Dat is echt ambetant. Ik win daar bijna nooit in. En dan op dat einde kreeg ik dan alleen maar zeldzame stardrops en geen enkel monster ei. Dat is echt ambetant. Maar oké, ik ben ook ambetant. Dus ja. Eigenlijk dom team eigenlijk. Ons team is dom. En het andere team is nog 3 keer zo dom. Voilà. Ons team is dom. En het andere team 3 keer zo dom. Oké, kan die Godzilla niet een keer 1 ding goed doen? In de plaats van heel dit hier zo te staan. Staan te staan. Hij staat te staan. Dit is echt heel verwarrend. Hij staat te staan. Staan, staan, staan. Hoeveel keer heb ik al staan gezegd? Of iets dat te maken heeft met staan. Porvide zo blaak, nieuwe snoblies, dan heb ik radel magies. Oh nee, nu heb ik mijn super verspild. Oké, ik ga langs hier. Want die irritante neusbrok dwaalt hier waarschijnlijk nog ergens rond. Denk ik, hè? Ik weet het niet. Ik zei toch, die neusbrok dwaalt hier nog rond. Ah! Nee, we gaan verliezen. Nee. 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 Overbodige Godzilla. Nee. Nee. Op, we zijn al verloren. Oké, gelukkig kregen we dan een zeldzame staartroppie. Maar we gaan wel trofeetjes naar beneden. Maar oké, dat boeit mij niet. We gaan nu een keer met dynamiek spelen. Want ik heb dus ergens gehoord dat hij goed is om daarmee boss fight te spelen. Maar waarom zeg ik altijd boss fight? Het is Godzilla Chaos. En sorry als ik nog een keer boss fight zeg, hoor, maar ik bedoel dus Godzilla Chaos. En ja, dat. Perfide is zo blaag. Waarom zit ik daarmee in mijn hoofd? Oké. Oh nee, er is weer zo'n ambetante drol Rico in het andere team. Maar wij zitten ook met zulke Rico. Met zulke OG skin. Ik weet niet of dat die goed is. Ja, ik heb hem zelf niet. Ik ben wel geen OG. Hè. Ik heb maar sinds september Brawl Stars. En ik had al 20.000 trofeeën. Ik ging bijna zeggen 20 trofeeën. 20.000 trofeeën, oké? Okay? Ik heb 20.000 trofeeën en ik heb het een paar maanden. De hoeveelste maand zijn we nu? Mei, dat is de 5e maand. En ik heb dat sinds september vorig jaar. Dat is dus van 9 naar 12, is al 3 maanden. Is 8 maanden heb ik Brawl Stars. Wajo, wajo, ziek. Heeft hij dan een zakdoekje nodig als hij ziek is? Oké, okay, maar nee, hier is dan de drol Bea. Bea. Laat in de comments weten, zeggen jullie Bea of Bea? Ik zei eigenlijk altijd Bea, maar nu zeg ik Bea. Oké. Okay, Yes, Bea is dood. Dan nu zeg ik weer Bea in plaats van Bea. Oké. Parvide zo blaak, nieuw versnoek, blus, dan heb ik kwade magies, blissie. Oké, Jutta, dat is overbodig, oké? Okay? Jutta, jij bent overbodig. Ah, jammer. Ik dacht dat ik eindelijk iets nuttigs kon doen. Voor de mensen die dat nog niet weten, ik ben dus niet nuttig.
Spinnen zijn nuttige diertjes. En ambetante enge diertjes. Oké. Godzilla ontplofte. Ik heb die Godzilla van het andere team laten ontploffen. Oké, en dat was niet mooi, Jutta. Dat is niet flink. Ja, dat boeit mij dus echt niet. Per wie de soort plaat nieuw versnoebluis, dan heb je kradel magie splessies. Ja, ik heb nog zulke bom doen, kunnen doen ontploffen. Oké. Die Pam zit daar gewoon een beetje te lummelen bij dat andere team. Maar die Pam moet die dingen kapot maken en niet staan te lummelen. Die hoort daar niet te staan, hè. Die hoort te staan dingen kapot maken, hè. Oké. Per wie de soort plaat nieuw versnoebluis. Jutta, stop een keer. Oké, ik zal stoppen. Sorry. Oké, Jutta, bah! Wat was dat voor een schreeuw? Bah! Ja, oké, die Max heeft mij gekild en dat is niet aangenaam, zal ik zeggen. Niet fijn, maar ja, ik ben ook niet fijn. Ik ben een aardappel. Ik ben niet fijn. Ik ben dik. Oké, een grapje. Ik ben een stokske. Ja, ik ben gewoon echt een stokske. Ik ben een stokske. En dat meen ik echt heel erg. Oh nee, die bie zit daar nog steeds, hè. Kak, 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 die bie. Nee, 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 nee. Iemand help mij! Help mij, help mij. Nee, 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 we gaan verliezen. Nee, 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 nee. Ik zeg nog een keer nee. Nee, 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 nee. We zijn flipping nog gewonnen! We zijn flipping nog gewonnen! Hoe lang duurde dat potje wel niet? Dat duurde echt lang. Oké. We zijn flipping nog gewonnen. En nu kregen we een monster ei. Maar ja, meestal als ik voorbereid ben, krijg ik niks zeldzaam. Zie je? Super zeldzaam. Waarom krijg ik alleen maar munten? Oké. Flunten. Zoals Liam het zegt. Flunten. Als hij ineens tegen me is van... Wat heb je 200 flunten? Dus ik zeg flunten, hè? Oké. Per wie de soort plaat nieuw versnoblies, dan heb ik radel magius plezier. Die micro ziet er in vergelijking met mij echt groot uit, hè. Nog groter dan mijn hoofd zelfs, zie. Per wie de soort plaat nieuw versnoblies, dan heb ik radel magius plezier. Veran om prijs gala zarvotje. Igra sovrasta je zava. Oké. Nindes, narcoticumidest, etiami, kumidahi. Oké, vond je deze video leuk? Doe dan een duimpje omhoog. En dan zou ik zeggen... Adios! Perfides op plak, die alvast nog blies. Daar heb ik al helemaal. Jezus, precies.